Ik hoop wat meer inzicht te krijgen en wat voor gevolgen het hier voor Limburg heeft, het hele stikstofcrisis. Wij zitten in de zone, ja. En ja, het kan grote gevolgen hebben voor ons. Het is spannend. Wij hebben één stuk dat ligt iets meer dan 500 meter van de banen. Dus als ze die zone zouden verbreden, dan vallen wij daar ook onder. En we hebben gebieden in waterwingebieden. Ik had gehoopt na het stikstofpakket iets meer duidelijkheid te krijgen voor de sector natuurlijk. Maar dat is volgens mij nog best ver weg. Dus daar ben ik benieuwd naar of we daar nog wat antwoorden op krijgen. Wat ik verwacht, heel veel informatie. En als ik een beetje egoïstisch ben, kijkend naar mijn eigen bedrijf, hoe ik verder moet. Die onzekerheid blijft wel een beetje aan het knagen, moet ik zeggen. En ik vind altijd, het kunt immer weer gaan iets, en immer is er meer onzekerheid. En dat op een gegeven moment ook een keer klaar zien. Ja, welkom hier bij deze bijeenkomst over de stikstofbrieven. Nou, we zien de opkomst en jullie zijn ook gisteren met regenbestuurders de impact van die brieven. De ingrijpendheid, zeker ook in Limburg, die is enorm. De gevolgen ook. Kan ik jullie zeggen, zoals jullie allemaal zien, het raakt mij vol in mijn hart wat er allemaal aan de hand is. Ja, een goede en soms ook best wel emotionele avond. Waarin heel veel mensen de problemen heel haarscherp op tafel hebben gelegd. Op het gebied van grondgebondenheid, op het gebied van de zonering, de eisen bij de grondgebondenheid, het wantrouwen wat mensen hebben rondom de vergunningverlening. Is allemaal haarscherp op tafel gelegd. Nou, ik denk dat het gevoel wat hier leeft in de zaal, dat er echt wel veel onduidelijkheid nog is. Leden maken zich echt wel zorgen over de impact van het kabinetsbeleid wat er aan gaat komen. Echt ook heel veel inhoudelijke vragen. Leden willen weten wat het betekent voor hun bedrijf. Ik denk heel begrijpelijk. Leden zitten al sinds 2019 toch echt wel in grote onzekerheid. En de opgave die op onze sector afkomt, die is echt gigantisch. En leden willen heel graag weten, en dat merk je ook in alle vragen, en ook het gevoel van hoe gaat dat verder, wat betekent dat en welk perspectief hebben wij voor de toekomst. Datgene wat wij namelijk hebben ingebracht, regionale, provinciale politiek, moet betere plannen in kunnen zetten in plaats van die harde grenzen vanuit Den Haag. Ja, dat ga ik vandaag nog gemotiveerder bij de minister neerleggen. Het heeft ook in de krant gestaan dat de provincie Limburg er alles aan is gelegen om zo snel mogelijk te gaan vergunnen. Dan moeten ze dus ook die onderbouwing zo snel mogelijk aanleveren. En wij als LTB willen natuurlijk constructief meedenken hoe dat kan, met oog voor de belangen van de agrarische sector.